Goedemorgen, ik ben Desiree Stokkel. Het is 8 augustus 2014. Han ten Broeke van de VVD lacht bij Knevel en Van Brink, zowel de slachtoffers nabestaanden als de ondernemers uit en dan de ondernemers die meegaan in die EU-sancties. Hij heeft zichzelf gesproken. Kijk, ik kijk daar natuurlijk naar met een therapeutenoog. Hij heeft gezegd tijdens dat interview, ja, we doen dit ook voor onszelf. Met zo'n mij kan je niet pakken, lach je. En aan het einde van dat interview wilde hij de tuinders of de ondernemers die getroffen worden door EU-sancties tegen Rusland, nou niet echt steunen. Hij zit daar om voor zichzelf een dekmantel te vinden. Hij weet dat hij medeplichtig is aan de dood van de MH17 slachtoffers en dat die EU-sancties uitsluitend dienen om het Nederlands parlement, de koninklijke familie en een bepaalde elite aan de macht te houden. En hij lacht ook die ondernemers die EU-sancties aanvaarden uit. Hij lacht het volk uit. Hij verwijt het volk dat het volk zo achterlijk is dat zij het parlement en de koninklijke familie aan de macht houden. Ik zal het erbij laten, want dit moet je leggen naast al die andere video's die ik heb gemaakt. Dag.